Onlangs was RTV Arnhem te gast bij de schermvereniging Scaramouche. En je kunt nu gaan kijken naar het eerste deel van deze reportage. Wat voor soort vereniging is Scaramouche? Het is uiteraard een schermvereniging voor breedte sportaanbieding. Dus we gaan voor jeugd naar volwassenen, voor valide, minder valide. Eigenlijk een hele brede, en daar moet je ook denken dat recreatief wordt geschermd, dat er wedstrijd wordt geschermd. Dus kortom, wij gaan heel breed in de schermsport. Wij zijn de grootste schermvereniging van Nederland. Om een beetje een idee te geven, er zijn 3000 schermers. In Nederland, verdeeld over zo'n 50 verenigingen. Dat zou dan 60 uitkomen, even snel omgerekend. En wij hebben hier 180 leden in de vereniging. Dus dat is is gewoon de grootste schermvereniging van Nederland. En in het bezit van een zeer mooie accommodatie heb ik inmiddels wel gezien. Ja, daar zijn wij natuurlijk heel erg trots op onze accommodatie. Het is ook de enige schermaccommodatie wat alleen wordt gebruikt voor het scherm. Alleen gebruikt mag worden voor het schermen. En daar zijn we heel erg trots op, ja. Ik kan me dat voorstellen. Jullie hebben 180 leden, begreep ik. Hoeveel van die leden zijn nou jeugdleden in het geheel? Het is als ik even mag rekenen, dan hebben we ongeveer 52-53% wat jeugdleden zijn en de rest zijn volwassen sporters. Ik zie hier dat er een training bezig is. Is dit de groep mensen die jij traint? Ja, dit zijn de mensen die ik train. Ik ben floret trainer. Ik doe ook wel andere wapens voor andere groepen, maar floret is mijn hoofdwapen. Er zijn 3 wapens. En dit is de jeugd die eigenlijk al een paar jaar schermt en ook naar wedstrijden gaat. Je noemde net al floret. Ik heb begrepen dat er meerdere wapens zijn waar mee geschermd kan worden. Naast floret, wat is nog meer mogelijk? Ja, naast floret is er ook degen. Dan mag je het hele lichaam raken. En wie het eerst raakt, heeft een punt. En bij floret en sabel, de derde wapen, dan zijn er nog extra spelregels wanneer we elkaar gelijk raken. Dus dat zijn eigenlijk de 3 wapens voor de sport. Buiten de sport doen we ook nog wat andere dingen. Want je hebt ook nog iets als toneelschermen. Daarbij gaat het niet om dat je elkaar raakt, maar dat je eigenlijk een mooie scène in elkaar gaat instuderen. Schermen is toch een sport die voor veel mensen niet zo bekend is. Waar moet een kind of man of vrouw, maakt niet uit, aan voldoen om een goede schermer te kunnen zijn? Qua vaardigheden, misschien lichaamsbouw, coördinatie. Nou, in feite kan iedereen beginnen met schermen, want schermen is heel toegankelijk. Zelfs in een rolstoel kan je gewoon schermen, we hebben ook rolstoelschermen. Maar als je een goede schermer wil worden, nou, dan begint het eerst bij motivatie. Je moet het leuk vinden, je moet graag goed willen worden. En daarna is het gewoon veel trainen en goed je best doen. En dan gaat het allemaal goed komen, want als je goed je best doet, dan kom je wel ergens. Dat is meestal zo in het leven. Arvid, wat is jouw eigen achtergrond op schermgebied? Ik neem aan dat je er al heel wat jaartjes mee bezig zult zijn. Ik ben om mijn 10e begonnen, dus dat is al heel wat jaar dat ik scherm. Zelf begonnen toen ik het leuk vond. En het ging goed, dus ik ben uiteindelijk het nationaal team gekomen. Ik ben vaak Nederlands kampioen geweest en topsport bedreven. En daarna ben ik trainer geworden. Heb ik ook nog wat carrière gemaakt, uiteindelijk zelfs als bondstrainer gewerkt. Nu ben ik eigenlijk meer in de breedte sport gedoken. En doe ik ook met kinderen binnen het autistisch spectrum en rolstoelschermen ben ik ook bezig. Behalve de jeugd die je achter je ziet. Ja, dat is dan toch wel inderdaad heel breed. Want als ik dan inderdaad zo hoor dat jullie voor gehandicapten en ook met autisten werken, dan ben je ook maatschappelijk wel heel goed bezig op die manier. Ja, zeker. De club vindt het belangrijk om het scherm aan een breed publiek aan te kunnen bieden. En voor het rolstoelscherm, wat nieuw is in Nederland, is het heel leuk om te doen. Ook gewoon valide mensen gaan zitten in die rolstoel en vinden het ook moeilijk om te doen. En voor kinderen met autisme werkt het gewoon heel goed. We gaan een tweede groep starten binnenkort. En ze vinden het prachtig om te doen. Vanaf welke leeftijd begint de jeugd te sporten ongeveer, te schermen ongeveer? Vanaf 8 jaar. En dat gaat door helemaal tot... Nou, wij hebben een groep schermers tussen de 60 en 70 van ongeveer 10, 12 stuks. Wat ik me zo afvraag, schermen wordt toch altijd nog een beetje gezien door veel mensen als een wat elitaire sport. Misschien ook wel een dure sport.
Is dat inderdaad ook zo? Hoe gaat dat als een lid hier binnenkomt? Je hebt natuurlijk die dure materialen pakken en zo. Ja. Hoe gaat dat in de praktijk? Het is inderdaad best wel kostbaar. De training, de sport op zich, voor een volwassen betaal je zo'n 30 euro in de maand. Voor de jeugd is dat 18 euro. Dat is allemaal nog wel te overzien. Maar wil je een goede outfit hebben waar je ook wedstrijd mee mag schermen, ja, dan zit je toch aan een investering van zo'n 500 euro. Daarvoor hebben wij eigenlijk het volgende opgevonden. Dat wij aan die groep die dat niet kunnen of willen, of kinderen zijn nog in de groei, dat wij een verhuurplan hebben. En de mensen die dus daarvan gebruik maken, betalen bij ons zo'n 10 euro per maand voor de huur van een schermoutfit. Wat is de praktijk? Dat toch veel leden wel overgaan tot koop van eigen materiaal, eigen kleding? Ja, nou, de jeugd, daar wordt gebruik gemaakt van de huur. Omdat kinderen groeien nu eenmaal. Kinderen zijn ook wat wisselvallig in de sport. En vandaar dat bijna alle kinderen gebruik maken van het huurprogramma. En de volwassenen hebben bijna allemaal hun eigen kleding. Maar het kan ook gehuurd worden. We staan hier met Corine Goossens. Die heeft net een partij achter de rug. Met zweet heeft ze wel even weggevleegd. Maar ik vraag me af, hoe lang heeft die partij ongeveer geduurd? Ik denk dat deze partij aardig lang heeft geduurd voor normaal, zou ik maar zeggen. Als je een wedstrijd doet, dan duurt het altijd maar 3 minuten. En dan heb je daarna weer even rust. Dan ga je in eerste instantie tot de 5 punten. En dan bij de laatste partijen die echt tot de stand komen, of je eerste wordt of tweede wordt, die doen dan 15 punten. Dus dat gaat wel wat sneller dan de partij die ik net heb geschermd. Oké, okay. Is het dan ook zo als je 3 minuten geschermd hebt dat je dan echt wel aardig kapot zit? Nou ja, het ligt er een beetje aan hoe snel de tegenstander was ook natuurlijk. Maar ja, het is vaak goed wel uit te houden. Ook omdat je dus als je een punt maakt, stop je even en dan ga je weer terug naar de stellinglijn. Dus daardoor heb je ook nog wel even rust tussendoor. Ja, maar die rust is dan niet zo lang, want die tegenstander kan meteen weer naar voren komen. Ja, dat klopt. Ja, ja. Ja, maar het is niet zoals bijvoorbeeld bij hardlopen, waar je constant bezig bent. Het is wel even wat kleine, korte rustmomentjes tussendoor. Scherm jij ook wedstrijden op dit moment? Heel af en toe scherm ik wedstrijden. Dus ik ben onlangs nog naar Utrecht geweest, naar het domtoernooi. En samen met nog een aantal anderen hebben we Equipe geschermd. Dus met een groepje van 3 tegen een ontmoeting van een groepje van 3 van een andere vereniging. En ik heb ook het individuele wedstrijd heb ik ook nog gedaan op zondag. En samen met nog 2 andere vrouwen hier van Floret. En hun zijn 2e en 3e geworden en ik ben toen 12e geworden. Van de hoeveel? Van de 16. Oh, dat is toch nog niet onverdienstelijk. Nee. En wat zijn jouw ambities in deze sport verder? Ik heb niet zulke hele grote ambities hier in de schermsport. Ik vind het gewoon vooral heel erg leuk om te doen. En ook leuk om weer eens andere mensen te zien tijdens wedstrijden. Omdat je toch heel vaak de mensen leer je kennen hier. En dan kom je weer eens een keer iemand anders tegen die weer anders schermt. En daar leer je weer wat van. Dus wedstrijden zijn daarom heel erg belangrijk om wel te doen.